De problemen met drugs in Boasterhin binnen zo groot dat er gauw een jongerenwerker ongesteld worden moet. Zo zei het college van BMW. Er zal ook voorlichting nieuw worden moeten op squalen in de dorpen dat er problemen met drugs binnen. Vooral grauw en akker had de lijn van drugsoerlijst. Biologische boeren binnen lulk op zuivelcorporatie Friesland Campina. Gewoon dreigen zelfs de corporatie te verlitten. Friesland Campina wil al van de Joerduitse automatische meerprijs voor biologische molken en wil maar een nieuw belenigingssysteem komen. De boeren binnen benauwd dat ze er daardoor bot op achteruit gaan. Het eerste Twitter-spreekwoorden van de Friese politie over de zaak Vaastra had juist de 22 vragen opsmieten. De meeste vragen gingen over wat er bad met het DNA-materiaal dat in het komende onderzoek aangenomen wordt en waar het krijgt maaidwam had. Mandy is er op na een Twitter-spreekwoorden. Honderden mensen uit het hele land kwamen juist naar Westhoek op het beeld voor de kunstwerken van Ibi Potlatch. Zij deelde 300 kunstwerken vergees uit. Potlatch wordt er maar letten dat het in de vrouw net alleen nog om yield draait. Al uren in het voor stien de mensen in de rij voor haar roes. Joen en vannacht buien, maar in het waardgebied een slagtonger. Het wordt een gratis te zien. Morgen begint ik maar een kans op een bui, maar let het droeg bij 15 graden.